being ourselves. If I have the courage to be myself, als ik de moed heb om mezelf te zijn, the chance that I take is that you won't like that, and you will reject me, you will leave me, you will judge me, you will ostracize me. Dan loop ik het risico dat jij me zult afwijzen, dat je me niet accepteert, dat je me niet aardig vindt. And because I want your love, I prevent myself from being myself. Dat ik jouw liefde wil, weerhoud ik mezelf om mezelf te zijn. I say, well, I'll do it your way. Dan zeg ik zal het doen zoals jij het wil. I'll be what you want me to be. Ik zal zijn wat jij wil dat ik ben. Even though it's fake. Ook al is het nep. I develop what we call a false self. Ontwikkel ik, zoals we dat noemen, A fake self. een onwaar, een onecht zelf. It only exists to try to get your approval and acceptance. It's not the truth about me. Het bestaat alleen maar om geaccepteerd te worden. But I am terrified. If I showed you the truth about me, you would have nothing to do with me. So I do not give myself permission to be myself. I am afraid to be myself. I'm afraid to take the risk. Ja. Ik ben doodsbang dat als ik niet aan jouw behoeften beantwoord, zodat je me helemaal niet meer wil kennen. So the second question, the second key is be yourself. The second question is this in harmony with who I am? De tweede sleutel is wees jezelf. En de tweede vraag is dit in harmonie met wie ik ben? Apply it to any decision. En pas het toe op elke beslissing. Apply it to any circumstance in your life. Op elke omstandigheid in je leven. Is this in harmony with who I am? Am I doing this because you want me to do it or because I want to do it? Doe ik het omdat jij wil dat ik het doe of omdat ik het wil doen? Is het in harmonie met mezelf? Is this something that feels good to me, that feels expansive to me, that feels joyful to me? Is het iets wat voor mij goed voelt, wat me ruimte geeft, wat me vreugde brengt? Is it in harmony with my true nature, who I really am? Is het in harmonie met mijn ware aard, met wie ik werkelijk ben? So if I'm a musician and I'm really good at the arts and Daddy wants me to be a football player. Dus als ik muzikaal ben en heel erg goed ben in het maken van muziek, mijn vader wil dat ik voetballer word. And I don't really want to do that, but I really want Daddy's love, then maybe I will try to be a football player. Ja, wil ik dat misschien niet echt, maar ik wil toch wel de liefde van papa, dus dan word ik misschien toch maar voetballer. And maybe I'll drop my music. En laat ik misschien de muziek helemaal schieten. That'll go on for a while until maybe something hits me, something stops me in my tracks and forces me to look at the truth. Ja, en dat kan zo'n tijdje doorgaan tot er iets gebeurt wat me ineens dwingt om naar de waarheid te kijken. Maybe I get an injury when I'm playing football. Misschien raak ik gewond bij het voetballen. And then when I'm lying in my bed, I realize I hate football. En als ik dan op bed lig, dan besef ik heb de pest aan voetbal. This is not what I wanted to do with my life. Dit was niet wat ik met mijn leven wilde. I wanted to sing and make music. Ik wilde zingen en muziek maken. And I betrayed myself. Ik heb mezelf verraden. Because I wanted Daddy's love. Omdat ik de liefde van papi wilde. Well, now that I'm laying in the bed and I can't play football anymore, En nu lig ik in bed en kan niet meer voetballen. I get to make a new choice. Kan ik het opnieuw kiezen. And I can say, is this in harmony with who I am? En kan ik zeggen, is dit in harmonie met wie ik ben? And remember I said you can answer the question yes or no, right? En ik weet dat ik heb gezegd, je kunt de vraag beantwoorden met ja of nee. And no is not a bad answer. En nee is geen verkeerd antwoord. Because if it's no, then there's a yes somewhere. Want als het nee is, dan is er ook ergens een ja.
If it's no, I don't want to be a football player, then there's a yes, I do want to be something. Als er nee is van ik wil geen voetballer zijn, dan is er ook een ja van wat je wel wil zijn. See, each one of us comes into this life with what I call a blueprint for our incarnation. Wij allemaal komen in het leven met, zoals Paul het noemt, een blauwdruk voor deze incarnatie. That means you were born with certain skills and gifts. Je bent geboren en je hebt bepaalde gaven en vaardigheden meegekregen. And part of living a fulfilling life is learning to express those abilities, those skills, those gifts. En voor een deel om een vervullend leven te leiden is om te leren om uitdrukking te geven aan die vaardigheden en aan die gaven. So at some point in life, this false self that we've all created, Dus op een bepaald punt in het leven is het onware zelf wat we allemaal hebben gecreëerd. it has to die. Het zal moeten sterven. It has to fall to pieces like Humpty Dumpty when Humpty Dumpty falls off the wall. Het moet gewoon een stuk uit elkaar vallen, net als in het Engelse liedje Humpty Dumpty zat op een muur. En Humpty Dumpty was een ei en viel in 1000 stukken uit elkaar. It has to shatter into millions of pieces. Sorry, ik zei 1000 stukken, maar miljoenen stukken. So that I won't even try to put it back together again. Zodat ik niet eens zal proberen om het nog weer in elkaar te zetten. And when the false self dies, guess what? En als het onware zelf doodgaat, Then the truth self can be born. dan kan het ware zelf geboren worden. You know, Jesus was very clear on this. Jezus was hier uitgesproken over. He says you have to die and be reborn to enter the kingdom of heaven. En hij zei, je zult moeten doodgaan en herboren worden om het koninkrijk van de hemel binnen te gaan. This is what he's talking about. En dit is wat hij bedoelt. He doesn't mean you have to physically die. Hij bedoelt niet dat je fysiek moet doodgaan. He just means that everything that is false that you've created in your life has to go. Hij bedoelt alleen dat alles wat onwaar is in je leven dat je gemaakt hebt, moet weg. So when we say no to what is not us, Dus als we nee zeggen tegen wat we niet zijn, it's a really powerful no. dat is echt een heel krachtig nee. Because that's a yes to who we really are. Want daarmee zeg je ja tegen wie je werkelijk bent. And then we can begin to manifest the blueprint for our incarnation. En dan kunnen we beginnen om de blauwdruk te manifesteren van onze incarnatie. I like to say that each one of us is a jewel. Ik zeg het graag zo, dat we allemaal een juweel in ons hebben. There is a bright light in every single one of us. En ieder van ons, niemand uitgezonderd, is een stralend licht. And when that light begins to shine, Als het licht begint te stralen, it lights up the world for everyone. dan wordt de wereld voor iedereen opgelicht. And when everyone's light starts to shine, En als het leven van iedereen begint te stralen, we begin to live in a totally different world. dan gaan we leven in een totaal andere wereld. Not a fake world, Geen onechte namaakwereld, where we're always betraying ourselves, waar we onszelf voortdurend verraden. but a world in which we truly honor who we are and we truly honor who other people are. Maar in een wereld waarin we echt eren wie wij zijn en echt eren wie de ander is. So, is this in harmony with who I am? Dus is dit een harmonie met wie ik ben? I bet you could close your eyes right now and ask that question about something that's important in your life. Sluit nu je ogen en stel jezelf de vraag ten aanzien van iets wat voor jou in je leven nu belangrijk is. Why don't you try it? Probeer het gewoon eens. Whatever it is. It doesn't matter what it is. Wat het ook is, doet er niet toe. If it's troubling you, if it's a decision you need to make, if it's important. Ja, als het je dwars zit, als er een beslissing is die je moet nemen, als het belangrijk is. Then ask the question and answer it honestly. Is this in harmony with who I am? Stel jezelf dan die vraag en geef een eerlijk antwoord. Is dit in harmonie met wie ik ben?
And if it's not, are you willing to take the risk and say, no, then I won't do that. En als het niet het geval is, ben je dan bereid, eerlijk genoeg, om het risico te nemen en te zeggen, nee, ik doe het niet. I won't betray myself. Ik ga geen verraad plegen aan mezelf. I will be honest first with me. De eerste plaats zal ik eerlijk zijn tegenover mezelf. And then I also will be honest with the other people in my life, in my family. En dan zal ik ook eerlijk zijn tegenover de mensen in mijn leven, in mijn gezin. I will start to tell the truth. Ik ga beginnen met de waarheid te spreken. I will start to be real to myself and others. Ik ga beginnen om echt te zijn ten opzichte van mezelf en van anderen. This, my friends, is what it means to be born again. Dit, vrienden, betekent het om opnieuw geboren te worden. So one of the keys is also tell the truth. Een van de sleutels is ook vertel of spreek de waarheid. Sometimes the truth is hard to tell, isn't it? Soms is het moeilijk om de waarheid te spreken, niet waar? But sometimes it's inevitable. Maar soms is het onvermijdelijk. We can only fake it for so long and then it just falls apart. It doesn't work anymore. We kunnen het maar een bepaalde tijd om niet de waarheid te spreken, maar daarna werkt het niet meer. You know, maybe we stay in a relationship too long, way beyond the point where we know it's time to leave. Soms zijn we in een relatie en blijven er veel te lang in, ver voorbij het punt waar het tijd werd om uit elkaar te gaan, weg te gaan. And we know the relationship is not in harmony with who we are. En we weten dat de relatie niet in harmonie is met wie we zijn. Well, we stay there because we're too scared to leave. Maar we blijven erin dat we te bang zijn om weg te gaan. Or maybe because we don't want to hurt the other person. Of misschien omdat we die ander niet willen kwetsen. But what happens? Maar wat gebeurt er? There's no energy in the relationship. Er zit geen energie in de relatie. We're there, but we're not there. We zijn er, maar we zijn er ook niet. So we're not being real. We're not being honest. We zijn niet echt, we zijn niet eerlijk. And in the end, we're not really being kind to the other person. En uiteindelijk zijn we ook niet echt vriendelijk voor de ander. It's really hard to speak the truth. Het is echt moeilijk om de waarheid te spreken. But it's one of the keys to the kingdom. Maar het is een van de sleutels tot het Koninkrijk. When you know who you are, Wanneer je weet wie je bent. or as an alternative, which is just as good, when you know who you're not. Of als alternatief, maar even goed, als je weet wie je niet bent. It's time to be honest about it. Het wordt tijd om daar eerlijk over te zijn. First to yourself, Eerste plaats tegenover jezelf. and then to others. En vervolgens tegenover anderen. When you love yourself, Wanneer je van jezelf houdt. when you have the courage to be yourself, Als je de moed hebt om jezelf te zijn. when you have the courage to tell the truth, Als je de moed hebt om de waarheid te spreken. your life begins to change. Your life begins to change. Oh, dan begint je leven te veranderen. You move out of self-betrayal into honoring who you are. You move out of self-betrayal into honoring who you are. Je gaat weg uit het zelfverraad en je gaat jezelf respecteren. Now remember, whatever you're doing for yourself Oké, onthoud goed. Wat je doet voor jezelf also applies to other people. is ook een toepassing op anderen. So as we said before,
be yourself, but also allow others to be themselves. Huh? Zoals we al eerder hebben gezegd, sta jezelf toe om jezelf te zijn, maar sta ook anderen toe zichzelf te zijn. So tell the truth, but also encourage other people to tell you their truth. Dus vertel de waarheid, maar moedig anderen ook aan om jou hun waarheid te vertellen. Make an agreement. Spreek iets af. We don't have to bullshit each other anymore. We hoeven elkaar niet voor de gek te houden. We can tell the truth even though we know it's hard. We kunnen de waarheid vertellen, ook al weten we dat het moeilijk is. Because we would rather know where we really stand. We weten liever waar we werkelijk staan. Than to live in a fantasy world. Dan dat we leven in een fantasiewereld. Because what happens is when people live in a fantasy world, they have all kinds of expectations of one another. Want wat er gebeurt is, als mensen in een fantasiewereld leven, hebben ze allerlei verwachtingen van elkaar. Those expectations are not realistic. Maar die verwachtingen zijn niet realistisch. Because people haven't been honest. So then we have weird things happen. En dan gaan hele gekke dingen gebeuren. We've all seen it. You have a couple who've been together for years and years and years, and everybody thinks they're the most well-adjusted, wonderful spiritual couple on the face of the earth. Ja, we hebben het allemaal gezien. Je hebt een stel, echtpaar, jaren bij elkaar en denken allemaal, oh, dit is een geweldig stel. Spiritueel prachtige mensen. And one day, one of them just disappears. En op een goede dag of op een dag, een van de twee verdwijnt gewoon. Doesn't even leave a note. Laat niet eens een briefje achter. Where's that come from? Waar komt dat vandaan? Yeah, I don't know, but even then, in leaving, still can't tell the truth. Ja. Huh? You still can't tell the truth. Maar zelfs in het weggaan kan hij nog steeds niet de waarheid zeggen. Does it honor the other person when you don't tell the truth? If one day they think you love them and the next day they find out you haven't loved them in 30 years? Is het respectvol naar de ander als je niet de waarheid vertelt? De ene dag denkt hij of zij van het wordt geliefd en het volgende moment is het helemaal weg. And meanwhile you're staying in the relationship because quote unquote you don't want to hurt them. En ondertussen gaat de relatie door omdat je ze zogenaamd niet wilt kwetsen. Every day that you withhold the truth from that person, you're hurting them. Iedere dag dat je de ander de waarheid onthoudt, kwets je de ander. And you're hurting yourself. En je kwets jezelf. You know, this teaching is very simple, but it's very tough too. Het is een hele simpele leer, maar hij is ook taai, moeilijk. Because this teaching says, hey folks, the game is over, we need to get real with each other. Want deze leer zegt, luister eens mensen, het spelletje is over, we moeten eerlijk zijn tegenover elkaar. Now sometimes, because clarity gives our ego a fit. Soms dat helderheid ons ego Because it gives our ego a fit. Oh ja, het past bij ons ego, die helderheid. Nee, sorry, I'm going wrong. We krijgen een beroerte ervan bijna. Het ego krijgt een aanval. In other words, the ego is very uncomfortable when things become clear. Met andere woorden, het ego voelt zich heel erg ongemakkelijk als dingen duidelijk worden. Because when things become clear, basically there is no use really for the ego. Want als dingen echt duidelijk worden, heeft het ego niet veel speelruimte meer. So what do? We decide to introduce a little complexity. Dus wat besluiten we om te doen? We maken het gewoon een beetje ingewikkelder. Huh? Yeah, playing games, you got it. We spelen spelletjes.
You're a Course in Miracles student. In Course in Miracles it talks about projection. Ja, ik ben een student van de cursus in wonderen en de cursus wordt gesproken over projectie. That's a big word. I don't like big words. Dat is een groot moeilijk woord en daar ben ik niet zo gek op. Let me give you an example of projection. Ik zal je een voorbeeld van projectie geven. Okay? I'm really pissed. Ik heb echt de pest in. I'm really pissed at you. Ik heb echt de pest in over jou. But I don't have the guts, to be honest with you, and tell you that. Maar ik heb niet het dilemma om je dat recht in je gezicht te zeggen. So rather than be honest about my anger, Dus in plaats van dat ik eerlijk uitkom voor mijn woede, give it to you. Geef ik die aan jou. And I say, you're the one who's angry, or I say, you made me angry. En dan zeg ik, jij bent kwaad, of ik zeg, jij hebt me kwaad gemaakt. So instead of looking at my own anger, Dus in plaats van te zijn met mijn eigen woede, I get to look at yours. ja, en dus in plaats van te kijken naar mijn eigen woede, kijk ik naar die van jou. Instead of realizing that I hate myself because I'm angry, En in plaats van in te zien dat ik mezelf afschuw of haat vanwege mijn woede, I get to pretend that I really think I'm great. en dan doe ik alsof ik denk dat ik echt fantastisch ben. Because you're so pathetic. Omdat jij zo zielig bent. Any of you know that one? Herken je dit? Huh? Projection, blame and shame. Projectie, verwijten, ja, elkaar verwijten. So, because we play these silly little games, you had it on the nail. Omdat we dit soort gekke, dwaze spelletjes spelen, I decided to come up with what I call a crash course in boundaries. heb ik besloten om een spoedcursus in grenzen te brengen. So I want you to write this down. Ik wil dat je dit opschrijft. Okay? If you have anything to write with, if you don't, just put it in your brain. Als je geen papier voor me bent, I'm going to give you a crash course in boundaries, which, if you can remember this is more important than reading my books. Oké, deze spoedcursus in grenzen, als je dit kunt onthouden, was het belangrijker dan alles wat je moet lezen. If you practiced, of course. Maar Okay? je moet het wel in praktijk I like brengen. to keep things simple. Ik wil de dingen graag eenvoudig houden. And this is how it goes. Everything I think, En zo gaat het. Alles wat ik denk, write it down if you can. en schrijf maar op. Everything I think, Alles wat ik denk, everything I feel, wat ik voel, everything I say, alles wat ik zeg, everything I do alles wat ik doe, belongs to me. is van mij. Okay? It's mine, it's not yours. Is van mij en niet van jou. Everything you think, Alles wat jij denkt, everything you feel, alles wat jij voelt, everything you say, alles wat jij zegt, and everything you do alles wat je doet, belongs to you. is van jou. Now, if we could just keep that straight, Als we daar nou eens heel helder over kunnen we zijn, could keep it simple. kunnen we het ook heel eenvoudig But houden. guess what? We have a real hard time keeping that straight. Maar ik vind het heel moeilijk om dat onderscheid te bewaren. Okay, so I think we're being called to intermission. Ja. Thank you, Mr. Paul Ferrini. We're going to have a short break. Dames en heren, aan de rechterkant kunt u t-shirts bekijken, engeltjes. Dan lekker door de kolom op de zon. En aan de kast kunt u kijken voor de rooster van Jericho. Ook wel, na de pauze kunt u nog vragen stellen aan meneer Vriend.